is er niet zo mooi aan? Omdat ook eerst de prijzen winnen. En dan kiest de eerste weer een tweede en tweede. En Je wist dat al, eerste, tweede? nou, ik ben 1 keer tweede geworden. Hij zit altijd erin verloren, nou, daarna ik. En nou mijn jente die er nog zo aan hier. En ja, dat is mooi daar. Hij is al betierd bij, of net? Ja, heel beteerd. Ja, ik ga 40 keer in. Waarin? Eigenlijk alle klachten. Stokgarde begon en toen standaard en super standaard en later sprinters. Bij mij is het eigenlijk met oude fietsen begonnen. En toen oude brommers en toen oude kever zonder dak erop. Nou, en ik wist eigenlijk al redelijk gauw, ik wil later ook 18 worden, dan wil krassen. En dat had ik dingen. Ik heb voor een oude auto gekocht met houten pijlen erin. Nou, ze hebben hier 4 wedstrijden per jaar. Nou, dat waren later wat. Dat was heel wat beter. Alle 3 jongens erin. En ze hebben mezelf ook altijd geholpen. Ja, ze vond ik mooi. Ik ben begonnen toen je 18 was ongeveer. Ja. Nou, deze begint met 5. Ja. Wat zie je daarvan dan? Ja, nou klaar. Ik ben heel eerlijk, het valt me niks over. Het zijn maar lietse piekjes. En nou, in het begin gaan we daar wat oefenen op het loon. En we gingen eerst een beetje aan het touw, dat het net uitnaaien met dat ding. En, maar dat gang per week ging dat beter. Ja, 60 km per uur draaien ze. Zo. Ja, dat gaat nog wel aardig hoor. Ja. Ja. En dan heeft ze geen angst. Nee, in het begin al, maar nou ja, dat was eigenlijk de eerste keer zo. Zodra dat ze remmen, maar dat ze dat weten, dat ze dat ik door dan was geleden. En als er zo het ries, wat denk je dan aan? Nou, dan denk ik als ik in een keer bij een pion of als ik de bocht ommaak, dan denk ik als ik wat recht ga. Er moest altijd vooruit zijn, hè? Ja. Wat voor bochtjes er komen. Ja. En vies het net gevaarlijk? Nee. Dan ben je zo'n stoere jongen. Het is nog eigenlijk voor 2 jaar is nog aan de gang. Het is nog een beetje wat officiëler geworden, we hebben wat wedstrijden begaan. Dus ik zelf ook een beetje mee in mijn bestuur van de mini-buggy series nemen ze daar. En daar hebben we van die zo'n wedstrijden en dat zullen er mee doen. En de eerste voorproef is dan hier in Ljouwer. De Racing Expo, daar hebben ze een oude motorsportbeurs. En daar hebben ze in die live arena hebben ze de verschillende klassen met de demo-wedstrijden, de demo's ja. En nou, dat doet deze dus ook mee. Dat is nog vertreden hier. Vorig jaar hadden we daar ook mee in. En hier ervoor ben er een peer. En nu ben er een 24, 30 stuks van deze die er reden zaterdag in snijden. Prachtig. Ja. Dat kan eigenlijk net mooier. Ik bedoel, als je een mooi gereden had, dan ben je blij dat je opvolger had. Maar met dit, dan ben ik blij dat het wat terug gaat. En ik vooral dat je zegt, nou, je gaat weekends bij mij, je praat met heel veel mensen die liggen achter mij binnen, die direct weer komen met de bijsbaan. Ja, het is ik trek ze de motorsport en rederij, het is een familie. Ja, ben je warm of net?